Morning, sir. Why are you up so damn early? Good morning, my brother. Oh no, English people are decent, they don't swear. You had to put the pills in the box. Uh-oh. Oh my god. Snel, quickly, pick up the box of the paracetamol. No, it's not enough. You have to take the box. I love you. Maybe you should take the bijslauter inclusive in the box. That's the only English she knows, so she have to pitch in a little bit. Are you glad you have to be away for me a week, the annoying mother? What is? I have to annoy him the entire few hours. I love English, or please. 35 minutes. We are still together. You are also trying. Not please English. Take the camera. This morning I'm only speaking English to my son. No. We have to exercise. Not take the camera. Can you put off the lights? Can you turn off the lights? Can you turn off the lights? The lights, please. And also in your room? Yes. You know what your room is? Yes. She knows English already. Good morning, everybody. We are sleepy. It's about 12 past 5 at the moment. It's very early. I'm so active. I'm so active because I have to make myself awake at this time. There's some belongings he has to take. So I have to brush my hair. It's so early. I want to be in my bed. Sorry? Brush with a razor. Excuse me, sir. That's not an English breakfast. That's very Dutch. Where are your sausages and eggs? London. Oh, that's going to be tomorrow, your breakfast. Dinsdag. Ik zit al in de auto om naar kantoor te gaan. Ik wil nog heel even snel goedemorgen tegen jullie zeggen. En ik zou nou even gewoon een hele leuke, maar pittige dag gehad. Natuurlijk met de bus op de boot gegaan naar Londen. Via Calais naar Dover. Hij is bij Greenwich geweest van de meridiaan van de tijd. Dus aan de ene kant is het dan een uur vroeger, aan de andere kant is het een uur later. En boottochtje gemaakt over de Theems. En ze waren pas super laat gisteren in het hotel. En toen was er nog wat problemen met pasjes en zo. Maar ja, hij heeft ons leuk via de app op de hoogte gehouden. We hebben hem een beetje kunnen volgen met de boot en zo. Dan kun je dan op bepaalde sites kun je dan zien waar de boot is. Dus dat was wel super leuk. Ik weet niet precies even uit mijn hoofd wat op de planning staat. Maar in ieder geval was hij wel erg moe gisteren. Dus hij zei al, ik denk dat ik maar niet ga werken zaterdag. Dan denk ik, oh jee, het is pas de eerste dag. En hij moet er nog een paar. En hij komt natuurlijk vrijdag terug. En dan zaterdag zou hij gelijk moeten werken. Dus snap ik ook wel dat hij zit te zeggen, oké, als dit al de eerste dag is. Dan gaat het nog veel vermoeiendere dagen hebben. Dus, nou goed, super blij dat hij het zo leuk heeft in ieder geval al de eerste dag. Wij missen hem natuurlijk heel erg. Maar ja, ik vind het ook gewoon super leuk voor hem dat hij zoveel leuke, mooie herinneringen en dingen meemaakt. Ik ga lekker rijden. Weer een kantoordagje vandaag. En dan, is wat minder gezellig voor jullie op de vlog. Want ja, daar kan ik natuurlijk niet filmen. Dat is normaal. Kijk, normaal ben ik ook gewoon thuis aan het werk. Maar als ik dan mijn lunch maak of dat soort dingen, film ik dat natuurlijk nog wel eens thuis.
Maar ja, dat heb ik nu al gedaan. En ja, ik had weer veel te lang op mijn telefoon zitten scrollen. Dus ja, ik heb weer haast natuurlijk. Maar nu vandaag is het wel echt mijn eigen schuld. Ik had ook niet zoveel zin om op te staan en om wakker te worden. En ik ga lekker aan het werk. Ik ben weer op een speciale plek. Nou, ik ben weer thuis, zoals jullie zien. Ik heb weer een een druk dagje op zitten met werken. Het is nu 4:30. Islotte is lekker bij een vriendinnetje spelen. Dus het kwam even super goed uit, want daardoor kon ik gelijk na mijn werk even naar de chiropractor. Want mijn nek die zat weer helemaal vast. En mijn rug en heel de raadsplan. Maar het was 3 maanden geleden dat ik was geweest. Dus dat is voor mijn doen is dat wel echt een unicum. Dus ik pak weer even mijn vriend erbij. En als je dan bij de chiropractor geweest bent, dan is het altijd even goed om alles te eisen. Dus dat ga ik even doen. Ik heb ook gelijk een massagegun besteld. Want ik zit dus nu wel in dezelfde praktijk, maar bij een andere chiropractor. De chiropractor die ik had, die is voor zichzelf geloof ik begonnen. Die is in ieder geval daar weg. Ik zoek nu even een hydrofieldoek. Die heb ik hier altijd liggen. Ja. Die doe ik dan altijd even om de ijszak heen, zodat je niet je huid passeert. Maar ik zit dus in dezelfde praktijk, maar bij een andere chiropractor als mijn normale vaste chiropractor, want die is daar weg. Die voor zichzelf begonnen, dacht ik. Zei ik net ook al dit. En nu zit ik dus bij een andere vrouw. Ze doet het echt heel anders. De behandeling. Echt heel anders. Maar vorige keer beviel goed. Dus ik denk, ik ga nu gewoon weer bij haar. Er zitten daar wel nog een paar chiropractoren. Dus even deze rakker onder mijn rug leggen. Zo, die zit. En wat zij dus doet, is dus, ik voel gelijk al mijn spieren, joh. Zij doet na de behandeling, doet ze sowieso heel anders. Dat zei ik ook al net, ik val in herhaling. Zij gaat na de behandeling met zo'n massagegun, zo'n bal, over mijn rug. En dat is, ja, dat is lekker, maar toch ook weer niet. Sommige plekjes doen, zijn echt wel gevoelig. Maar daarna voelde ik zoveel dat het zoveel losser zat. Dus ze zei de vorige keer ook al, het is echt wel heel fijn om zo'n ding ook gewoon thuis te hebben. Toen heb ik wel eens weten wat ik heb zitten zoeken. Maar dat ik dacht van ja, moet ik dan weer nemen? Want er is natuurlijk zoveel verschil in. Ik heb er nu maar gewoon eentje besteld die heel veel reviews had. Die dus veel verkocht is en die heel hoog scoorde. En niet al te duur was. Dus daar ben ik heel benieuwd naar. Die komt als het goed is donderdag binnen. Dus dat ga ik dan eens even uitproberen. Eens kijken of mijn echtgenoot dan af en toe even met die, tenminste af en toe. Dus ik zei, hoe vaak mag ik dat dan doen in de week? Nou, zeg, hoe vaak mag ik dat doen, zei ik. Ze zei, nou, 1 keer per dag. Ik dacht, oh, per dag. Ik dacht misschien maar 1 keer per week of zo. Maar ze zegt, ik zou adviseren om het 2 tot 3 keer in de week te doen. Dus dat gaan we eens even uitproberen. Ik heb ook gevraagd naar of ze van mijn voet daarnaar wilde kijken. Ze zegt waarschijnlijk heb je het gewoon een beetje overbelast. Story of my life. Dus ze zegt ja, nu wat vaker korte stukjes lopen in plaats van 1 keer een lang stuk. Nou ja, dat denk ik natuurlijk sowieso eigenlijk al een beetje. Dus ga maar eventjes kijken. Ik ga het dan wel eventjes nu even een beetje rust geven en even wat minder stappen zetten. Hoeveel heb ik er nu? 3500. Ik dacht dus eerst van, ik ga Islotte lopend ophalen bij de vriendinnetje. Maar dat doe ik dan dus maar even niet. Want ja, ik wil niet dat dat nog erger wordt. En nu is het natuurlijk sowieso allemaal een beetje gevoelig. Omdat je natuurlijk net behandeling hebt gehad. Dus heeft het net een beetje aan zitten vroeten. En misschien dat die massagegun daar ook wel bij helpt. Want ik heb het idee dat het gewoon een beetje de aanhechting van de pees en de spieren zijn. Dus misschien als je dat een beetje masseert. Plus, ik heb nieuwe schoenen gekocht. Ik zag dat die zijn binnengekomen. Want vandaag waren mijn schoonouders hier. Terwijl wij allemaal weg waren. Jeroen was op zijn werk, ik was op mijn werk. Xardo zit natuurlijk nog in Londen. En Islotte was op school.
En die hebben toen even een beetje gestofzuigd en opgeruimd en de keuken een beetje gedaan en een beetje geholpen in het huishouden. Dus daar ben ik super blij mee. En het is hartstikke fijn natuurlijk om dan thuis te komen in een net huis en dat het lekker een beetje schoon is. Dus dank u wel, schoonouders. Verder was ik vandaag weer in het hotel. Had ik weer een meeting en ik dacht bij mezelf, ik neem er niet één. Maar ik neem nu ook die van de vorige keer. Dus ik heb nu lekker twee lekkere dingetjes genomen. Oh, ik ben ook echt zo'n gek mens. Maar goed, het was wel weer even een soort van wellness ervaring in de wc. Dus dat was wel weer eventjes leuk om daar weer even overleg te hebben. Ik had vandaag een goede productieve dag. Ik weet niet hoe het nou soms komt. Dat je dan momenten hebt dat je echt zegt van nou, echt lekker stak, tak, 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 tak. Dat je aan het werk geweest bent. En andere momenten dat je dan echt het gevoel hebt van ja, waar, dat je van voor of achteraan niet weet waar je moet beginnen. Maar vandaag had ik echt een heerlijke dag. Heb ik echt even lekker mijn inbox helemaal tjak opgeruimd. Er staat geloof ik nog één of twee mailtjes in. Ik probeer altijd mijn inbox leeg te hebben, want ik word er echt onwijs onrustig van als mijn mailbox helemaal vol staat. En dan heb je veel mailtjes en ik heb natuurlijk ook een soort van planbord waar allemaal taken op staan. Ja, allemaal to-do-lijst, zeg maar. En ja, ik word er dan altijd heel erg onrustig van als ik en dat vol staat en dat en ik geen overzicht heb. En nou, dat heb ik dus nu lekker kunnen opruimen. Heerlijk. Dus ja, weer goede, ja, gewoon een lekkere goede dag gehad. Heerlijk. Nu moet ik even de boodschappen nog aan mijn echtgenoot doorgeven, want die gaat eigenlijk zo boodschappen doen. En dan moet ik ook nog even kijken hoe we het doen met het ophalen van Isolotte. Of ik dat dan doe, of dat Jeroen haar eventueel mee kan nemen. En het is zo ontzettend leuk dat ik heel de dag berichtjes van mijn kind krijg. Hij was vandaag naar het British Museum en daar zag hij allemaal leuke dingen en dan maakte hij een fotootje van. En ja, had al leuke souvenirtjes voor zichzelf gekocht. Dus ik heb echt het idee dat hij het heel erg naar zijn zin heeft. Hij is natuurlijk niet heel erg van, ja, hij is niet heel erg van het uiten van dat soort dingen. Hij zal niet zeggen van, goh, ik heb echt een leuke dag gehad vandaag. Ja, hij is wat dat betreft wat introverter of zo. Maar goed, dus het is wel superleuk dat ik dan toch zie dat hij dan af en toe zo'n fotootje stuurt. En dat hij ons een beetje via de app op de hoogte houdt. Dus dat vind ik superleuk, alhoewel die natuurlijk ook gewoon lekker moet genieten daar. Dus, maar het is gewoon leuk. Ik ben gewoon zo blij voor hem dat hij gewoon zo'n toffe reis maakt. En vandaag is natuurlijk mijn neef ook naar Londen gegaan. Dus die is denk ik daar ongeveer, nou, een paar uurtjes geleden is die daar aangekomen. Dus ik hoop dat hij ook zo'n superleuke reis heeft. Dus ja, helemaal gewoon leuk om, ja, wij staan hier allemaal keihard aan het werk. En school en werk en weet ik het allemaal. En dan gewoon dat hij daar gewoon zo'n leuke tijd heeft, daar kan ik al helemaal van meegenieten. Dus het begint ook wel te kriebelen dat ik misschien denk van, ik wil eigenlijk ook wel eens naar Londen, want ik ben daar dus zelf nog nooit geweest. Dus dat moeten we ook misschien maar eens gewoon gaan plannen. Het lijkt me een superleuke vakantie naar Engeland. Dus dat, ja, moeten we maar eens kijken. Ik ben wel eens in Engeland op vakantie geweest, maar ja, dat is heel lang geleden. Toen was ik denk ik 15, 16, 17 of zo. Maar goed, het lijkt me wel superleuk om een keer naar Engeland te gaan. Misschien wel met de caravan. Ik weet niet of dat te doen is. Dus misschien volgend jaar. Ik weet het niet. We gaan het eens onderzoeken. Maar het is zeker wel een kanshebber. En hij heeft bergen gezien. Nou, ik zou nog eens gek op bergen. En hij, toen hij gisteren, zei hij gisteren volgens mij al, toen hij van de boot opkwam, zegt hij, ik zie bergen. Dus nou ja. Dat is super tof. Dat is een van de redenen waarom hij ook naar Duitsland op vakantie gaat. Omdat hij graag... We zouden eigenlijk naar Oostenrijk gaan. Maar dat vond ik wel een beetje een hele grote stap van twee uur ver vinden om te rijden naar Oostenrijk. Wat natuurlijk een heel eind rijden is. Dus ja, nou, superleuk. Ik ga even de boodschappen doen. Want anders dan krijg ik straks op de kop van mijn man. Waarom heb je nog geen boodschappen in de app gezet? En eventjes appen. Hoe we het gaan doen met die slot ophalen. En dan ja, heb ik een lekker productief dagje achter de rug vandaag. Nou, ik ga koken. Jeroen gaat lekker iets slot ophalen.
En ik ben al even kip aan het ontdooien in de magnetron. En ik ga een soort quiche-achtig iets maken. Maar ik ga het niet in een springvorm maken, maar gewoon in de ovenschaal. Ik weet niet, makkelijker. Springvorm kan ik ook niet bij. Dus ik heb twee courgettes. Ik heb bladerdeeg. Ik heb mozzarella. Roomkaas. De kip zit dan in de magnetron. Ik doe een beetje spekjes doorheen voor een beetje zoutig smaakje. En ik heb eieren. Dus dat ga ik maken. Dus ik ga eerst even deze rakkers wassen en snijden. Weten jullie de tutorial nog? Hoe was ik een courgette? Voor degenen die het niet gezien hebben. Oelala. En na het wassen even goed afschudden, hè? Nou, wij hebben heerlijk gegeten. Ik vond het echt een goede maaltijd. Ik ga nu even een pakketje uitpakken. Spannend! Ik heb namelijk weer iets gekocht. Namelijk nieuwe schoenen. En ik heb volgens mij één keer duurdere schoenen gekocht dan dit. Ik kon het niet laten. Oh, ik hoop zo dat deze pas. Dit is niet normaal. Bijna huilen. Wat een vette schoenen. Oh mijn god. Kijk eens even. Wauw. Ik moet echt bijna huilen. Dit is niet normaal. Wat een vette schoenen. Ik hoop zo dat ik het pas. Ik heb namelijk best brede voeten. Oh, dat zijn geen haakjes. Dan gaat dit haakjes waar. Oh, ik ben helemaal verliefd. Wat een vette schoenen zeg. Oh, laten we nou niet mijn te veel verwachtingen hebben. Straks pas ik het weer niet. Aircooled Archfit schoenen. Die hebben dus een speciale boog hier. Oké. Dit moet er toch passen. Duim voor me dat ik ze pas.
Oké, hier gaan we. Even goed dicht strikken en even kijken of ze ook lekker zitten, want dat is natuurlijk ook belangrijk. Nou, inmiddels is het donker buiten. Het is lastig. Het is natuurlijk een heel ander soort model schoen als dat ik gewend ben. Ik heb heel lang op gewone normale Skechers gelopen en nu de laatste tijd liep ik dan op wel een soort wandelschoenen, maar ja, wel gewoon plat. En dit zijn dan van die archfit schoenen waarbij je dus steun hebt bij je voetboog. Maar wat is nou het probleem? Of het probleem? Wat is het gekke? Dat ik heb het gevoel alsof de steun... Als dit je voet is en dit is je voetboog, heb ik het gevoel dat de steun bij mij hier zit in plaats van hier. Snap je het nog? Dus dat hij te veel naar achteren zit eigenlijk. Dus daardoor meer hier steun heb. In plaats van hier echt op die voetboog. Maar als ik loop, dan voelt het op zich wel goed. Alleen als ik sta, dan voel ik dus hier wel druk. Maar ja, is dat dan juist goede druk? Omdat je dan daar steun voelt. En misschien normaal zak ik dus daar misschien wel in. Want ik heb dus hier aan mijn linkervoet, heb ik hier dus... ja, pijn bij die aanhechting van die pezen. En als ik dus op mijn blote voeten loop, zeg maar, de sokken, dan heb ik meer last, omdat ik dus het idee heb dat ik mijn voet een beetje doorzakt. Dus daarom dacht ik, koop ik die voeten met die arch ondersteuning, want ik had dus gemerkt dat als ik zelf meer zo probeer te lopen, dat ik meer de buitenkant van mijn voet loop, dat ik minder pijn heb. Maar ja, goed, om zelf de hele tijd zo te lopen, dat is natuurlijk een beetje moeilijk. Dus daarom dacht ik koop zo'n schoen met die ondersteuning. Maar ja, nu twijfel ik dus of ze goed zijn. Ze vallen ook echt groot. Ik denk dat zelfs eigenlijk een maat groter valt als dat ik normaal heb. Maar ik denk dat als ik een maat kleiner neem, dat ze dan weer te klein zijn. Ja, lastig. Wat ik ga doen is, ik ga ze... Morgen ben ik gewoon thuis. Dus ik ga ze morgen gewoon even in huis nog even aandoen. En dan kijken, als ik zo door de dag door, hoe ik het vind zitten. En dan ga ik beslissen of ik ze wil houden of niet. Maar ik vind ze zo ontzettend mooi. Maar ja, dat moet natuurlijk niet de doorslag geven. De doorslag moet natuurlijk geven dat ze lekker zitten. En dat ik zonder pijn kan lopen. En ik ben dus bang dat door die druk hier, dat ik dan dus weer daar last ga krijgen. Ja, er rust natuurlijk toch een heel gewicht op die voeten. Ingewikkeld. Ik ga ze nu lekker uitdoen, als ze wel lekker zitten. Ik eigenlijk niet uit wil doen, maar ik wil lekker op de bank zitten. En dan ga ik ze morgen in huis nog even aandoen. En dan ga ik beslissen wat ik doe. Goedemorgen, het is vandaag woensdag. Ik ga even koffie zetten. Ik heb weer... de nieuwe schoentjes aan. Ik ga ze vandaag even in huis proberen. Dan kan ik even kijken of ze lekker zitten. Ik heb wel het idee dat ze een stuk beter zitten als gisteren. Dus die bobbel die voel ik nog wel. Maar ik heb wel het idee dat het beter zit. Gisteren was het natuurlijk ook wel, want ik heb natuurlijk al veel gelopen. Tenminste, gewoon de dag doorgelopen. En misschien al wat moeiere voeten. Dus... ja, nu met verse voeten. Ik heb net alleen even die slot naar school gebracht. Gaan we het vandaag gewoon even binnen proberen. Ik ga even koffie zetten. Even mijn vitamintjes pakken. En dan gaan we aan het werk. Zo, ik heb weer even mijn koude vriend gepakt. Ik werd vanochtend alweer wakker met pijn in mijn nek. En de behandeling. Dus ik wil eventjes goed koelen. Ik heb hier lekker mijn koffie, mijn vitamintjes en een hele rattenplan. Oh, en ik heb een afspraak gemaakt bij de tandarts voor vrijdag. Maar ik dacht dat ik
het goed in mijn agenda had staan, maar ik heb het gekruist met een andere afspraak. Dus ik moet even kijken of de afspraak van de tandarts nog kan verzetten. Maar ik ben geslaagd. Ik ben helemaal blij. Ik heb er heel veel zin in. Dus dit is natuurlijk nog mijn oude bril. Ik moet nog even wachten op een nieuwe bril. Maar ik heb er heel veel zin in. Maar uiteindelijk heel blij met mijn keuze. Hopelijk ben ik dat over 2 weken ook nog. Maar ja, fantastisch geholpen bij Pearl. Hele aardige man die me hielp. Dus was even een opgave, maar heel blij dat ik nu eindelijk geslaagd ben voor een nieuwe bril. Yay! Nou, ik ben eindelijk weer thuis. Ik heb de schoentjes uitgetrokken, maar ik ben wel heel blij met mijn keuze voor de brillen. Ik ben geloof ik echt wel in 1, 2, 3, 4, 5... En sommige winkels ben ik 2 keer geweest. Dus ik ben 6 of 7 winkels geweest. Aan de ene kant lijkt het allemaal op elkaar. Aan de andere kant kon ik het gewoon niet echt vinden. Uiteindelijk ben ik gewoon maar naar een winkel gegaan. Waarvan ik gewoon weet dat ze daar gewoon heel vriendelijk en aardig zijn. En ja, dus sowieso niet de Specsavers waar ze me met deze bril toe zo raar geholpen hebben. Onaardige mensen. Ik denk, nou, hier gun ik het ook gewoon niet om een bril te kopen. En als ik daar ook... Ja, ik zag daar ook niet iets waarvan ik zeg van, nou, dit is nou heel anders of dit is het of zo. Uiteindelijk ben ik door de jongen heel goed geholpen en goed geadviseerd. En ja, ze ook goed gekeken naar mijn hoofd. En nou ja, ja, je bent natuurlijk ook heel erg met brillen afhankelijk van wat de mode is. En ja, de mode is nu gewoon heel veel, ja, van die rosé gouden of gouden of dunne montuurtjes. En ja, nou, ik ben heel erg blij en blij met de keuze die ik heb. Mijn sterkte was hetzelfde gebleven. Dat had ik vermoeden, had ik ook wel. Ik denk, nou, het is in ieder geval niet heel erg achteruit gegaan. Dus het voordeel is dat ik daardoor, hè, want bij de Pearl kreeg ik dan een extra bril gratis. Nou ja, gratis. En ik heb er dan voor gekozen om 1 gewone bril te nemen en 1 beeldschermbril. Want ik zit natuurlijk zoveel achter het scherm. Dat ik denk, nou, dat lijkt me nou wel een goede investering. Normaal neem ik altijd een bril en een zonnebril. Maar mijn sterkte gelijk was gebleven, denk ik, nou, dan hou ik gewoon mijn zonnebril. En dan neem ik een beeldschermbril erbij in plaats van een zonnebril. Dus daar ben ik heel blij mee, denk ik. Weet ik niet, misschien merk ik er wel helemaal niks van. Maar ja, ik zit natuurlijk zoveel, zowel voor mijn werk als voor... Als ik aan het editen ben of, nou ja, nu zit ik ook weer naar een beeldscherm te kijken. Dus ja, ja, daar doe ik gewoon heel veel. Dus denk ik, nou, dan vind ik dat wel een goede investering. Dus ik heb me aardig getippeld weer. Ik heb dus nu bijna 8000 stappen. En nu gaan we Islotte op, nou ja, naar Islotte. Islotte is bij mijn schoonouders. Dus het was wel even super fijn dat ik even de middag vrij had. Om even rustig op mijn gemak dit te kunnen doen. En nu gaan we bij mijn schoonouders eten. En dan gaan we met z'n allen zwemmen. Yay! En Jeroen gaat ook een keertje mee. Dus nou, ik kan niet zeggen dat ik mijn beweging niet ga halen vandaag. En dat het getippel op mijn nieuwe schoentjes. Ik ben er zo blij mee.
Ze lopen echt heel lekker en ik vind ze zo ontzettend mooi. Dus ja, ik ben me helemaal voorzien. Het duurt wel een tijdje voordat mijn brillen klaar zijn, 2 weken. Dus het duurt nog even voordat jullie ze daadwerkelijk kunnen zien. Wij gaan nu onze spullen pakken. Dan gaan we naar opa en oma. Dan gaan we even eten en dan gaan we op naar het zwembad. Ah, zo zie je je eigen gemaakte mat weer eens. Tijd om te zwemmen. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag donderdag. Ach, zo'n spierpijn. Nou, niet echt spierpijn. Maar zo stijf van het zwemmen gisteren heb ik ook weer 50 banen. En nou, eigenlijk meer, want ik was vergeten mijn horloge aan te zetten. Dus ik heb echt vrij veel gezwommen. Raad wat voor feest het is vandaag op school. Wat Islotte gaat doen. Maar ze heeft het helemaal zelf gecombineerd. Moet je nou kijken. Ik moet even wachten tot ze de cape om heeft. Maar goed. We hebben dus weer heerlijk met z'n allen gezongen. Moet je het even afdoen. Zelfs Jeroen is gisteren meegegaan. Ik denk niet dat hij nog een keer meegaat. Daar vond hij bal aan. Die is echt meer van de glijbaan en zo. En niet echt van baantjes trekken. Dat vindt hij saai. Maar ik ook niet. Ik vind het ook saai. Jij hebt lekker gespeeld. Waar wel een beetje. Merk dat nu. Het is denk ik nu een beetje vakantietijd. Ik denk dat het in Duitsland vakantie is. Dus er, ja, het is een zwembad vlakbij een vakantiepark. Dus daar kwamen daar nog mensen van het vakantiepark zwemmen. Dus er waren een beetje vervelende kinderen. Dat was voor je slot niet zo leuk. Maar Duitse kinderen waren dat. Niet dat Duitse kinderen vervelend zijn. Maar die waren hier op vakantie. Nederland heeft natuurlijk nog geen vakantie. Dus waren gewoon een beetje van die jongetjes die een beetje steeds aan het irriteren waren. Maar goed, voor de rest hebben we het hartstikke leuk gehad. Heb ik mijn 2 brillen gekocht gisteren. En heb ik heel veel stappen gezet. En ben ik dus nu daar een beetje stijf van. Dat wilde ik eigenlijk zeggen. Want dan moet je... Ja, ik ga het laten zien. Dus vandaag is het... Puntje, puntje op school. Op school. Heeft ze helemaal zelf uitgezocht. Met oranje shirt. Met een bijpassende broek. Die roze is. Ja, maar wel een beetje zalmroze. Dus het past echt leuk bij het oranje. Dus nu gaan we nog even. Blauw-witte cape om. Wat ook in het oranje kan. Nu gaan we nog eventjes hier iets mee doen. En dan. Maar dat gaan we dan in de volgende vlog laten zien. Ja? Dus even nieuwsgierig maken. En dan. Mama! Dit hoor moet er nog bij. Ja? Daar raden ze het al. Ja, maar de boerenvlag. Ja. Ik moet even een schaatsje water pakken. Ja. Zie, voor jullie is het een week toch? Wanneer die andere vlog komt? Nee, een paar dagen. Nou, voor jullie is het een paar dagen en voor ons is het zometeen. Straks. Dus ik ga het eventjes regelen. Ik moet even opschieten, want... Iedereen is aan het reuzelen. Mama, ik heb al een filmpje gemaakt voor. Ja, dus we gaan het even regelen. Vond je dit nou een leuke vlog? Doe dan een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal hier beneden als je dat nog niet hebt gedaan. Abonneer ook op Islotte Vlog. En abonneer op Islotte Vlog als je dat nog niet hebt gedaan. Moet ik ook weer eens even een filmpje voor uploaden, want daar heb ik een en ander staan. Maar ja, moet ik er eens even wat voor maken. En dan zie ik je hopelijk heel gauw weer bij de volgende vlog. Doei doei!